Ja, hoe lang deed Harry de mis? 3 jaar, denk ik. Hij was heel geïnteresseerd erin, hè. En is ook wel eens bij mij naar de kerk gegaan. En toen zei Harry Costa, deken van Rens, die heeft vroeger in Sittard gewerkt. En die Costa en zegt, Harry, toen was een goede misdienaar. Want ik moest gaan in de zakkersteling en ging Harry met. En ik zeg, ja, meent je dat? Ja, zegt hij, dat meen ik. En zo is het gekomen. En ze dragen hem op hen. Dat is een onderdeel van ons dorp geworden. Traditioneel doet hij onze oude zomercarnaval openen. Maar ook boete doet sloeten doet er openen. En de man die alle titels kent, alle platen kent, alle vaste lovenskrakers kent. Jongens, hoe ik een geweldige applaus voor niemand minder als onze Harry! Goedemiddag allemaal! En de Wervelwind wist het nums. Maar hij komt toch zo mooi en zo eerbiedvol naar binnen. Ja, heel is niet voor mogelijk. Ik heb wel van tevoren met hem dingen besproken. Wat er niet mogen, wel mogen. Dus niet op een luiswee. Maar hij doet het voortreffelijk. En de mensen die hebben hem heel gegeven. Want als ik eens in de kerk ben en Harry is er niet, dan vragen ze: Johnny, waar is die jong? Harry is heel gelovig. Hij gaat ook als hij krank is, dan gaat je aan het Maria-altaar. En dan bijt je echt heel op naar Maria. Nou, en dat is, ja, ik vind het geweldig. Dan heb ik de tranen in de ogen. 4 jaar samen hebben we gekookt. Ja, en toen is haar krank geworden en op 5 weken was haar dood. Dus en toen zei haar wel tegen mij van: het tomasoes moet ze vasthouden. En heel veel, ja, vind ik gewurmd. Nou, de jongens zijn mij alles aan het meidje. En het personeel ook weer. En die hebben mij echt erdoor geholpen. Als ik die niet zou gehad, en dat bleef ik altijd zeggen, word ik niet, word ik noemen. Harriet vult mij aan en ik vul Harriet aan wie het is. En ik zeg altijd, dit zijn mijn kinderen. Ik heb geen kinderen. Dit zijn mijn kinderen. Ja, hier deze werkelijk de